Ik ben onderweg om een hele leuke actrice op te halen die ik nog niet zo heel lang ken. Maar ik raakte nogal nieuwsgierig omdat we in gesprek waren op de set van Celblok H, waar we vanaf seizoen 4 allebei in te zien gaan zijn. Ze is moeder van 2 kinderen, actrice, zangeres en ontwikkelt zelf dus formats. Nou, dan vraag ik me af, hoe krijg je al die dingen bij elkaar en wordt het dan niet eens tijd om gewoon eens keuzes te maken? Hoi. Lucy, wat gezellig. Vind ik ook. Wat een wagen heb jij. Ja, shit. Goed hè? Waar breng je naartoe? Ja, jij gaat me brengen naar VoiceOver. Heb ik het adres überhaupt aan jou doorgegeven? Ik heb het. Ja? Jacob van Lennepkade? Ja. Oké, okay, hartstikke leuk. Nou, dan gaan Most we dan. Audio post, dat was het. En wat ga je in VoiceOver, waarvoor ga je dat doen? Ik ben de vaste stem van Nuschilon, babyvoeding. Ik ken jou natuurlijk nog niet zo lang, maar wij draaien natuurlijk nu heel gezellig bij Celblok H. Maar ik zat me gewoon heel af te vragen, wat is Loes Haapkort, wat is dat nou voor een vrouw? Volgens mij hebben ze een tuttiger beeld van mij dan ik ben. Want je komt uit de klei, je komt uit Almeloor. Ik kom uit Almeloor. Ja, dat is weird, hè? Kijk uit. Oh, ja. Ik kom uit het dorp, bij Almeloor. Oké, nee, dat is natuurlijk een heel groot verschil. Dat is een heel groot verschil, ja. Dat snap jij. Ja, dat snap ik wel. Ja. Dat snap ik wel. Nee, zeker. En, en dan nog was ik ook echt zo'n jongensmeisje. Dus ik had stekeltjes. Ja? En ik had twee beste vriendjes. Ik ben blij dat je nu dit jaar dit haar hebt. Ja. Dus eigenlijk ben je een beetje een rouwdouwer. Wil je dan alles tegelijkertijd of kan je niet kiezen? Of wat is het dan in jou dat je en... Want het zijn allemaal ook... Ik bedoel, het is allemaal ook serieus. Hoe gaat dat dan? Ja, dat gaat... waarom ik het doe is omdat ik van betekenis wil zijn of zo. Tenminste, misschien is dat in essentie wat elk mens heeft. Dat hij van betekenis wil zijn. Maar dat je zo graag iets... Wil je iets nalaten? Ja, misschien wel. Ik wil iets maken wat betekenis heeft. Dus natuurlijk ook, zou ik ook in acteren willen, maar ook met muziek vind ik zelf, als ik muziek luister, dat ik daar altijd zoveel troost uit kan halen. Of herkenning. Of, en dat is met acteren eigenlijk ook. En dat vind ik er heel mooi aan. En dat wil ik dan ook zelf maken, want ik wil ook veel kwijt daarin. Of kan er ook heel veel in kwijt. Waar ik nu mee bezig ben, wat mij fascineert, en dat fascineert me eigenlijk al langer, maar nu ben ik er de juiste woorden voor aan het vinden. Ja. Is eigenlijk hoe je als vrouw in de maatschappij staat. Oh, echt? Ja. Want hoe vind jij dat de vrouwen in de maatschappij staan? Nou, ik vind het absurd hoe de vrouwen in de maatschappij staan. Het is bizar hoe wij alles proberen te combineren. dat is precies wat jij doet. Ja, precies. Dat vind ik absurd wat ik doe. Dus je vindt eigenlijk van jezelf dat je bezopen bezig bent. Of dat het bizar is. En tegelijkertijd doe je het ten overvloede. Want je bent dus inderdaad en muzikaal bezig en als actrice. En je wil ook nog formats bedenken en maken. Ja. En je bent ook... gewoon moeder van 2 ontzettend leuke kinderen. Schiet je tekort? Ik denk dat ik tekort schiet in het feit dat het langer duurt om die formats te maken. Of dat het langer duurt voordat de serie die ik aan het ontwikkelen ben tot z'n recht komt. Of weet je wel zo. Heb je wel het gevoel dat je de moeder kan zijn die je wil zijn? Of hoort dit allemaal bij Loes gewoon? Ja, ik denk wel dat het er allemaal bij hoort. Ik denk wel dat ik de moeder kan zijn die ik wil zijn doordat ik ook werk. Dat is toch ook echt wel... Ik heb diep respect voor vrouwen die 5 dagen in de week die thuis zijn, zeg maar. Die thuismoeder zijn, echt diep respect. Dat past ook niet bij jou. Dat is pas pittig. Ja. Dat is echt, vind ik echt heftig. Ja. Dat past niet bij mij. Nee, dan doe ik niemand op plezier, plezier mee. Maar is er wel iets veranderd toen je moeder werd? Ja. Dat je dacht, oh, oké, daar zijn dingen echt minder belangrijk geworden. Oh, ik vond het fantastisch. Dus je bent wel meer in balans. Ja, ik vond het fantastisch dat het leven niet meer om mij draaide. Oké. Dat vond ik echt een verademing. Ja. Ik hoef mezelf niet betekenisvol te laten zijn. Ik heb een reden om goed te doen. Ik heb een reden om... Dat is leuk, want je zegt, ik wil van betekenis zijn. Daarom ben je heel druk bezig met creëren. Ja. Maar eigenlijk, dat wat je het meest van betekenis vindt, heb je al gecreëerd. Dus eigenlijk ben je klaar. Ja, dat is waar. Dus je bent succesvol. Ja. Je bent geslaagd. Hoe mooi is het? Dat is waar. Dat moet opluchten nu. Dus nu heb je heel veel tijd nog om alles te doen wat je dan nog een beetje wil nalaten. Ja, precies. Dus ik kan veel ontspannender zeggen. Ja. Wat fijn, Mike.
therapie-sessie is dit. Dit is gewoon een therapie-sessie in een auto. Hi, ik heb even wat meegenomen. Ik heb even wat gezelligs meegenomen. Ik kom Loes even brengen. Droppen, ik hij heeft mij gebracht. Ik kom haar even afleveren. Ik ben Mike. Hi, Stefan. En dag Stefan. Dat doet er lang uitzien. Ja. En dan krijg ik hier beeld van de reclame. En dan ga ik zo zitten. En dan gebruik je je zoetgevoelige stem en dan zeg je iets liefs over babyvoeding. Ja. Oké. Okay. Zal ik je dan alleen laten ja, hier? Ja, doe maar. Ga je het best doen, hè? Ik ga mijn best doen. Oké. Okay. Loes vond het leuk om met je te kletsen. Ik zie je snel. Oké? Okay? Tot snel. Doeg! Doeg!